eigenlijk helemaal net van plan om een boek te schrijven. Maar uiteindelijk is die horen, vooral na het overlijden van Redma, heel vol. En dan was er eigenlijk wel wat kwijt, maar het is er continu mee bezig. En uiteindelijk had ik van verschillende mensen die zijn van nou, waarom schrijft het net op? Nou, dan ga ik heel lang maar wachten. Maar uiteindelijk denk ik van ja, zoveel mensen dat ze in die zee zullen, dat ik maar eens proberen het voor mezelf op te schrijven. En uiteindelijk had dat, is het uitrond tot het schrijven van het boek. En ja, daar ga ik eigenlijk meer mee. Ik wil graag de mensen het verhaal vertellen van u. Ik ben een hele pruttige mensen die mij leven. En die graag het verhaal wil vertellen willen. Dan kun je dat aan iedereen persoonlijk vertellen, maar dat neemt wel een hele pruttige tijd en dat is altijd mensen te kwad. Dus uiteindelijk vind ik dat een mooie manier. Maar wat voor mij ook wel speelt, en die beeldvorming die komt gedurende dat proces dat je mij het wandelen bent. Dat ik denk van ja, goh, wat is het eigenlijk mooi. Als ik er haast een bewijs spreken dat die eens mee ben, dan laat er nog wel een boek over Redma. En daar ben ik wel heel trots op. Maar aan de andere kant vertel je heel persoonlijke dingen die je de eerste weken na Redma studeert toch wel buiten de media of buiten het beeld van iedereen houden willen, die vertel je nou wel. Ja, misschien is dat ook een proces geweest die insist. Als dat op een gegeven moment, daar bist je aan het begin heel gevoelig, bist heel voorzichtig, had je geen ervaring met media. Ik bedoel, ja, er komt zoveel die hinnen. En dan ben ik wel even wat aan een voorzichtige kant dan de orenkant. Maar uiteindelijk als het een boek schrijft en zo net over die gevoelens gaan, dan zoet die waarde ik net voor mezelf ik net hebben, maar voor een oor ik net. Dus dan moest wel proberen, ja, die zo goed mogelijk breed te gaan. En ik skam je me net voor dingen die ik die in heb. Hoe dreig wie het om die hele film weer keer op keer voor je eigen te zien, om zo het boek te schrijven? Nou, eigenlijk weer het wel dubbel. Aan de ene kant ook wel heel mooi. Ja, de verdiepst je ook weer in het leven van Redma. Van wat had hij toen gedaan, wat had dat voor mij betekend, dat soort dingen. En aan de andere kant werd het heel erg geconfronteerd met, ja, op het moment dat we foto's zien, dan denk je, oh mooi. Maar ja, er komt nooit weer een nieuwe foto bij. En dat is ook. Het beeld brood hetzelfde. Als ik nou ben op Strittersje, die Rieke Arters hem weer, die zou ik al jaren ouder worden. Maar het beeld van Redma brood nog steeds van toen de 16 weer. Bijna Santje. Het boek, als ik het lees, denk ik van, het is een heel positief boek. Hier ik een heel lelijk boek schrijven kan om wat er gebeurt. Dus waarom juist die positieve klanken? Niet? Ten eerste vind ik het overlijden maar net verneerd wezen. Dan zoek ik 2 keer iets verliezen. Dus ik probeer voor mezelf, en dat is ook mijn instelling, er iets positiefs van te maken. Maar het werkt bijvoorbeeld de instelling van Redma. Redma wie altijd heel positief, na het leven zoals het wie, stier er heel positief in. En dan denk ik van ja, we zetten het ook op kaartjes bij de begrafenis. Van, we proberen verder te gaan in die positieve instelling. En dat is net altijd makkelijk. Maar dat is wel mijn uitvoering, dat is er dan ook het beste uitkomst. En dat probeer ik ook in dat boek naar voren komen te redden. Er haast altijd een keuze hoe het verder is. Hoe slim het ook is, hoe zwier het soms ook is. Uiteindelijk lijkt er bij diezelfde een keuze, was het verder leven en hoe was het verder leven. En dat wil een dag en de volgende dag weer net. Dat gaat stapsgewijs. Nou heb je het boek vanzelfs alleen als schreeuwen, maar je hebt je familie eerst net lezen al toch? Nee, ze mochten het wel lezen. Mijn vrouw en mijn zoon, ze mochten het wel lezen, maar mijn vrouw had heel duidelijk een keuze maken. Die zei van, goh, ik vind het wel heel spannend. En stel dat er passages in staan die ik misschien denk van, ja, goh, waar ik het wel zat te vertellen, ja, dan wil ik ze er misschien wel even uithalen. En dan zou ik die misschien beïnvloeden. Dus ze zei, het is die boek. En ik heb heel bewust, en een aantal keren werk ik hierbij, hier in het gevoel dat ik in het boek heb, ik had het gevoel dat. Zodat ik het bij mezelf hoor en dat het mijn verhaal is. En als mensen het niet vinden, dan moet ze bij mij wezen en net bij mijn familie, zeg maar. En wat vond je vrouw en je zoon ervan? Neem aan dat ze het nou lezen, hè? Nee, ze krijgen morgen het officiële, zeg maar. Hè? Dus dan wil ik een stukje voor inschouwen. En ze zei wel dan, komend weekend bij wijze van spreken, ik het Griek wil lezen. Maar ze had het dan net lezen. Wel even erop al van, want ja, daar lees al 1000 boeken in de vakkamer. Dus ze had het wel jongen en ze had het wel even erop. Maar morgen jou ook het huis steeds maar een beetje officieel op een steerduif van Redma. Ik kan me voorstellen dat misschien voor jou wel het spannendste moment is. Ja, het is ook heel spannend. Maar ik ben ook bezig bijvoorbeeld om ik wil graag zowel voor Sander als voor City wil ik er een stukje voor in het boek schrijven. Iets persoonlijks. En dan merk je dat het heel dichtbij die emotie komt. Zoals in gedeelten van het boek komt het heel dichtbij. En dat is zwier. Maar het jouwt ook weer op het moment dat ze deels met elkaar de trin, maar ook de lach, als die met elkaar deelt, dan hartstikke een warm gevoel. Ja, want jou schreeuw ik een paar keer van mensen kunnen niet zonder mensen. Is dat ik een beetje de gedachte die erachter zit?
Ja, ik merk heel erg van oudere mensen steeds dan wordt van nou kom, na het overlijden van een van hun partners bijvoorbeeld, kom vooral jongens. Nou, wij hebben een bordje hiervoor in de tuin hoor van jongens komen prima, maar maak je alsjeblieft een afspraak. Zoveel mensen gaan maar jongens. En dat doet hij gewoon zo goed, dat een heel prettig mensen om die denken. Ja, als ik nog maar het boek rond, ik gewoon verschillende winkels en dan dat die mensen het verhaal nog kennen en dat ze nog weten waar het maar weer. Ja, dat je goed. Dan is het al net verneerd west en is hij net vergeten. En dat die mensen die ondersteunen worden, ook in het proces van het uitgaan van het boek of oordingen. En mensen gewoon die bij die thuis komen en die een hart onder de riem steken. En dat proberen we dus ook weer voor oren mensen. Dat is mijn doel uiteindelijk. Dat is ook een deel van het boek, het doel van het boek, om proberen daar toch een paar cent aan oor te houden. Dat ik uiteindelijk een opleiding volg tot rouwtherapeut. Ja, dat zou je graag willen. Dat is ook heel graag willen. Dat weet dit hier net. Want ik merk ook om mezelf van, ja, alles kost een enorme energie. Het is spannend, het is nij, het is emotioneel. En dus ik heb echt zoiets van, nou de rechtszaak is ik er net al aan. Dat komt ook waarschijnlijk in het najaar, er is dan net een datum bekend. Maar dat wil ik eerst al en dan wil ik eerst nog eens even flink bij mezelf naar binnen zien. En uiteindelijk word ik dan volgend jaar starten met die opleiding tot rouwtherapeut. Heb je er jij er naar gedacht? Van de heer Van Redman, dat... Om rouwtherapeut te worden? Ja. Nee. Dat ben ding. Ik ben manager bij de politie. En uiteindelijk, als er dit soort dingen gebeuren, dan denk je toch meer naar hoe de zin van het leven en de zin van het werk en een hele prettige ding denk je naar. En uiteindelijk is dit direct een keuze. Het wordt een ding van, goh, ik heb zoveel contact met mijn jeugd na de tijd. En het lijkt of iedereen heel breed is, maar ik zie er ook een heel prettig van de jeugd die net zo'n zorgeloos leven haar steeds maar als Redma dat hier. En ik denk van, goh, zou ik daar dan nog een steentje om bijdragen kunnen, dat al eerder maar 1 of 2 die ik op basis helpen kon. Nou, dan wil ik dat graag doen. Kun je vertellen wat jouw ondervinding dan voor die mensen budgetten kennen? Nou ja, dat is moeilijk. Ik heb natuurlijk wel 3 jaar inmiddels ervaring bij de politie, dus daar ga ik de nodige dingen ik wil meemaken. Ik ben mijn huid redelijk jong voor hen. Ik ben mijn schoonzuske, die ben nog heel jong in verhouding. En dan denk je van ja, daar had je dus qua levenservaring neemt wel wat mee, maar dat vind ik nog onvoldoende. Dus daarom die opleiding om meer theoretische onderbouwing. Ja, en hoe ik ze helpen kan, ik weet het net. Ik wil er voor hen wezen en eerst maar eens een rusterend eer. En ik denk dat dat al een mooi begin is. En uiteindelijk zult zich uitwijzen maar wat ik wel of net betekenen kan. Nog even een paar passages in het boek. Jou schreeuw ik een aantal keer dat je de onwijzigers van Redman eigenlijk viel of sjuggen. Kun je daar iets over vertellen? Ja, vooral in het begin weer dat heel sterk. Dat is hier in deze keer zie en dan is er een spotje, er zitten 4 spotjes op een riegen en de boetenste die begon te knipperen. En nou ja, die verhalen die jij wel meer. Ik denk van nou ja, misschien gaat het lampje kapot en morgen ga ik er weer even een naaien in zetten. En dat had een aantal weken worden dat er steeds even knipperde. En op dat moment viel ik als het ware van nou, hij houdt een bepaald signaal dat er in de buurt is. En zij is direct in de eerste weekend na het overlijden dan over het gediende iepen van onze schipkamer. En dan zit er een doelboeten en die kent de hele tuin niet zien, maar dat doet er net. Hij zit de schipkamer in. En dan zit ik maar in hier. En ik had een keer van tevoren nooit een doos, jongen. Ja, dan had je toch een gevoel van, ja, dat is speciaal voor die. Op dat moment denk je bijna dat rap maar in de buurt is door die dood. En een oor zal dat misschien wel heel vreemd vinden en denken van, nou ja, dat is juist een vriend. Maar daar heb ik dan eigenlijk geen boodschap aan. Voor mij is het dan qua gevoel dat er heel dichtbij is. En waarom is het zo belangrijk? Ja, je had dan verlies op dat moment. Je miste dan een prutte. En eigenlijk wil je dan wel vieren dat het dan nog dicht in de buurt is. Dan kun je hem net in vers pakken, kun je hem net in vieren, kun je hem met mij praten. Maar het doet je wel goed dat je in je diepste vieren dat die ergens nog in de buurt is. Dat hij nog dichtbij is. En dat gevoel houdt je echt steun. Dat je denkt van ja, maar hij is net helemaal voort. Al is het wel in het lichamelijke en in het zin en dat soort dingen. Maar toch herinnert nog een heel soort ik in deze kamer aan hem, hè? Ja, heel bewust. Het is net om jezelf nou een beetje daarmee steeds het verdrietige kant. Maar hij moet onwijzig wezen. Vroeger merkte het wel eens dat mensen, zodra je hier kwam te overlijden, hielden ze het er nooit meer over. Ik word er elke dag naar horen. Ik wil hem graag nemen, ik wil hem graag zien. En ik wil net voor mezelf dat ik denk van ja, alles maar boeten schieten, want dan vergeet ik het wel. Nee, juist net. En dat doet mij nou echt net, de dingen die om je heen binnen of de foto's, dat doet me echt net elke keer zeer. Nee, misschien kijk ik wel een warm gevoel dat alles nog om je heen is.
En zoals nou dat je er weer over praten, weer in een interview erover doen, is dat nog dreig of is dat iets wat je toch wel graag doen wil? Ik praat er heel graag over. En soms is dat dan niet een keer merkt van, oh, komt het nog dichterbij dan gewoon. En dan viel de emotie ook weer opkomen. Maar dat vind ik net slim. Dat is er nog steeds en dat zal ik nog wel een hele tijd worden. Maar het is net op dit moment net extra spannend voor mij om erover te vertellen. Dat doe ik graag. Wat ik nog opvallend vond in het boek weer dat je schreef dat je eigenlijk erg twijfelde over dat er wel een justitieel onderzoek komen moest. Kun je dat uitlezen? Jawel, tenminste dat kan ik in ieder geval proberen. In de praktijk merkt je wel eens dat advocaten toch wel alles doen om eventueel hun cliënten vrij te krijgen. En dat gaat mij als politieman wel eens heel fier. Dus dan zit hoe de zaak te denken zoals je zich al afspelen had. Ja, heel in het donker, een hele prutte misschien waar, of bijna geen verwondingen. Dus daar is volgens mij heel weinig onderzoeksgrond om goed onderzoek te doen. En dan denk ik, ja, ik zeg die verhaal nog voor me. Hè. Straks die advocaat die erop zitten van, de ambulance had hem dan nog onderzocht, wie het er neer dan aan. Is hij net onderwijs van Catebra of Corpju naar huis, is hij net van de fiets vallen en had er een tong gekregen. En als dat net weer is, had hij net iets met het voetbal ingekregen. Nou, dan denk ik, met name die jongens die hem thuisbracht, ja, die hier nog zo'n trauma, alleen al dat ze hem thuisbracht. Ik denk, dan krijg je die eerst nog een keer tijdens zijn rechtszaak het voor de voeten. Terwijl uiteindelijk denk ik dat het een hele moeilijke rechtszaak worden gaat. En dat blijkt nou uiteindelijk ook wel. We zijn een beetje afhankelijk van de eerlijkheid van de betrokkenen, steeds maar om het verhaal goed boven water te krijgen. Is dat nog heel belangrijk voor jou? De weerheid wel, ja. Maar net alleen voor mij. Ik vind het eigenlijk ook voor die jongens belangrijk. En ik weet net, ik kan hun net inschatten hoe gevoelsmisking met binnen. Maar ik kan me voorstellen dat je er misschien wel onderuit komt, maar dat het letter altijd nog eens een keer aan je geweten knagen gaat van überhaupt wat je dien hebt. En ik denk dat je er beter mee omgaan kan door gewoon het verhaal te vertellen. Want uiteindelijk, er is net bewustzijn om iemand in je deer te slaan. Het is gewoon stoer gedrag geweest waarbij klappen op het verkeerde plak maar de verkeerde oor in gewoon hebben. Duizend exemplaren komen er. Je denkt jou dat een grote groep mensen er verlet van heeft? Hoe schat je het zelf niet? Ja, toen ik bij de drukker om tafel zit en die wil mij graag ondersteunen in het project en daar ben ik heel breed mee. Toen hadden we tot 1000 om echt de prijs een beetje gunstig te houden, want anders dan kost een kapitaal per boek. Toen dacht ik, 1000 boeken, jeetje, waar zou er interesse zijn in het verhaal? En uiteindelijk via de website hebben we al meer dan 300 verkocht. Nou, daar ben ik tegen breed mee. En hoe het nou straks gaat. Ik ga wel een prutte misken om je heen, maar ja, dat is maar in de Lietse kring, in de Dwemplak en dat soort dingen. Waarbij mensen zeiden, ik had het net besteld, maar ik heb het haast nou. Dus ik heb goede hoop dat we aardig die kant op gaan. En daarom ga ik uiteindelijk 24 winkels benaderen in alle grote plakken, steeds maar in Friesland. Om te proberen de mensen in de gelegenheid te stellen, net via de website, maar gewoon persoonlijk het boek en te bezinnen en eventueel te keerpje. Maar of het helje, ik heb geen idee. Ik hoop het. Op wat voor reacties hoop je? Bij een heel prettig boek die ik nou verstuurd heb ik een brief bijvoegd. Van reageer via de website wat je me vond. En dat gaat net omdat je dan graag compliment naar wil. Oh, wat had dat moois kunnen of zo. Daar gaat het me net om. Maar meer, wat had het hun dienen? En wat is hun beleving er bijvoorbeeld west? Of hun persoonlijke verhaal? Of daarin merk ik dat ik contact krijg. Ik had nou ook een e-mailtje gekregen van een vrouw uit Dokkum die haar zoon voor hen had in 2010. Dat is mooi dat die contacten ontstaan. Een scheidsrechter die bij de allerlaatste voetbalwedstrijd West had, stuurt mij een e-mail over zijn verhaal, wat hij beleefd had naar Redma. Ik ken die helemaal niet. Maar wel mooi dat zulke contacten dan ontstaan. Dus ik had dan reageer ik op die mail. Ik vind het mooi van dat je, het brengt voor mij een stukje warmte, zeg maar.